Zat het nou lieket binnen de geen besmettings in Friesland. Maar het vastwaardig maar je boeren geen nije kjellen opheljen en leidt de veehandel in Noord-Nederland deze week stil. De veemerking Ljouwert, die kiest er zelfs voor om deze week de merk te skrassen. Het is een hele besmettelijke ziekte. En er is wat invoer geweest van beesten uit die omjouwing, wat nou MKZ geconstateerd is. En we willen de overheid even de tijd aan. Die is nou druk bezig om te onderzoeken waar die beesten te landen kan binnen uit Boetenlawai. En er is helemaal geen aanleiding om te denken of die besmetting erin zit, maar voorzichtigheid voor alles. Tongblier kan ook bij skiep, geiten en baren voorkomen. Het is al haast 24 jaar dat het virus in Friesland uitbrudt. Maar die periode zit belutsenen nog helder voor de geest. Eigenlijk zou ik zeggen dat we toen haast een oorlogssituatie. Zo viel het u ook. En mijn broer is in dat tijd ook rommen. En als die beelden dan nog zegt van, ja, die kei die dan alweer in die rendakauto's komt, jongens, dat is net zo mooi. Dus we houden het wel vast. Ije en Eenjem binnen in 2001 na 2 besmettings zwaar getroffen. 60 bedrijven waren uit vastwaardig rommen en de dwarpen min afsletten van de Boetenwraad. Deze veearts wie in die tijd ook belutsen bij de crisis. Het was een hele verdrietige periode. Het was een hele zware periode voor de mensen die uiteindelijk geruimd zijn, die hun vee verloren zijn. Maar het was een even zozeer zware periode voor de mensen die aan de rand van het crisisgebied woonden. Het spanningsveld bij die mensen was misschien nog wel groter dan bij de mensen die wisten van ja, het is allemaal heel erg, we zijn onze dieren kwijt, maar daarna gaan we weer verder. De financiële en emotionele skeer wie grut in 2001. De binnendoen maatregels nam om voor te komen dat het weer uit de honger in de zoeën. De registratie van de beesten is veel strikter. Dus we kunnen heel snel de herkomst van de beesten herleiden. En dat helpt ook bij het onderzoek nou. Dus het is heel belangrijk nog even voorzichtig te wezen. Tongblier is de wraad net uit. En we weten dat we heel voorzichtig wezen moeten. En ik denk die vervoerstroom met vee, maar we gewoon heel goed in de gaten houden. Wat ik vertrouwen in haar is gewoon op de registratie van een betere boerderij. Nou, en dat doet vertuiten, hoop ik.